Hallo muntendammers, dit is alweer aflevering 18 van de Lente Lichtjesroute serie. We zitten midden in de vakantie, maar volgende week gaan we weer een nieuw lied opnemen. Deze week nog een van de eerdere uitzendingen. En ik wil je graag iets vertellen over een gelijkenis uit de Bijbel. En dat is de gelijkenis van de verloren zoon. En het verhaal gaat als volgt. Er is een vader met twee zoons en een van die zoons die werkt bij zijn vader, maar hij heeft het eigenlijk wel gezien. Hij wil de wijde wereld in en vraagt zijn vader om alvast een deel van zijn erfenis te krijgen. Zijn kindsdeel. Zijn vader stemt daarin toe. Hij krijgt het geld mee en hij vertrekt heerlijk naar het buitenland en doet alle dingen die hij maar wil doen. Eigenlijk misschien wel alle dingen die God verboden heeft. Op een gegeven moment is zijn geld op, geen vrienden meer, geen werk. En hij moet zoeken naar werk. Hij komt terecht bij een varkensboer waar hij mag mee eten met de varkens. En dat is zijn enige loon. Hij werkt daar een paar maanden en op een gegeven moment denkt hij van ik heb het zo slecht. Alle werknemers van mijn vader die hebben het veel beter dan dat ik het heb. Ik durf eigenlijk niet naar huis, maar ik ga gewoon naar huis en ik vraag mijn vader of hij mij wil behandelen als een van zijn medewerkers. Zodat ik bij hem mag werken voor eten en onderdak. En als hij naar huis gaat, dan staat zijn vader hem al op te wachten. En eigenlijk denkt hij dat hij niet welkom is thuis. Maar zijn vader staat hem op te wachten met open armen. Hij is meer dan welkom, ondanks wat hij allemaal heeft uitgespookt. Dat is het verhaal wat Jezus vertelt in de Bijbel. Het is een gelijkenis. En een gelijkenis betekent dat Jezus wil daar iets mee vertellen. En hij wil het volgende aan ons duidelijk maken. Wat je ook gedaan hebt, wat voor verkeerde dingen. Misschien ben je ooit wel in de kerk geweest, heb je geloofd en heb je het geloof verlaten. Jij bent altijd weer welkom thuis bij de Vader. Misschien ben jij wel een van die zoons, misschien wel een van die dochters, die zoveel dingen heeft uitgevreten, waarvan je denkt van, nou, als er een God is die een vader voor mij wil zijn, dan zal hij mij in ieder geval niet willen ontvangen. Omdat ik zoveel foute dingen heb gedaan. Maar dat heb je fout. Hij wil jou graag ontmoeten. Hij verwelkomt je met open armen. Hij wil alles voor je doen tot jij zijn liefde voelt. Als de regens om je oren slaan. Heel de wereld zit achter jou aan. Kom dan bij mij in de luwte staan, tot jij mijn liefde voelt. Val de avond met zijn sterrenpracht, en er is niemand die jouw leed verzacht. Dan hou ik 1000 jaar voor jou de wacht, tot jij mijn liefde voelt. Ik weet wel dat jij nog twijfels ziet, maar bij mij krijg jij het fijn. Bij ons allereerste ogenblik zag ik al dat jij hier nu zou zijn. Ik leed honger, ik leed dorst en kou. Gaf mijn leven aan het kruis voor jou. Er is niets dat ik niet doe voor jou, tot jij mijn liefde voelt. Stormen razen over open zee, en ik weet dat jij vaak leidt. Met mijn leven is een nieuw idee, zoek mij, want ik zoek jou voor altijd. Laat me toe, ik maak je dromen waar. Ik wil je rust geven, je zegt het maar.
probeer mij, ik ben onwankelbaar. Ik wil graag dat jij mijn liefde voelt. Zo graag dat jij mijn liefde voelt.